In deze video laat ik je kort zien wat er nieuw is in de Cricut Design Space 7.2. Er zijn 2 echte features nieuw en voor sommigen ook een derde. Ik heb al de Design Space gekocht, maar als je de Design Space nog niet hebt gekocht, dan zie je in de Makerspace onderin een balk staan om Cricut Design Space uit te proberen. Een van de nieuwe features is dat je voorheen kon je al op het hartje klikken. En je ziet wel het aantal mensen die jouw project leuk vinden. Maar nu kan je ook op het aantal klikken. Dan verschijnen de mensen die jouw project leuk vinden. En vervolgens kun je naar hun pagina toe gaan. Dus je kunt hun profiel bekijken. Ik pak even mijn eigen profiel. En daar kunnen de mensen jouw profiel bekijken en zien. Dus daar moet je even rekening mee houden dat mensen dus echt alles op je profiel kunnen zien. En anders moet je even bij profiel bewerken. Kun je bepaalde dingen instellen. Waardoor je aan anderen kan laten zien wat jij wilt laten zien. De tweede verandering is in de canvas waar je aan de slag kan om dingen te maken. Voorheen waren dit de kopjes die we hier nu zien. En we zien dat hier de plaatjes een beetje veranderd zijn en eigenlijk deze is erbij gekomen. Als je daarop klikt kun je echt specifiek op zoek naar teksten. En let daarbij goed op, je ziet hier het schaartje staan. Dat betekent dat het geknipt wordt. En als je het pennetje ziet staan, dat betekent dat het geschreven wordt. Nou, have a great day. Ik hoop dat jullie zo een beetje weer op de hoogte zijn van de nieuwe dingen in Cricut Design Space. Wil je meer weten over Cricut Design Space? Van de vorige Design Space heb ik een filmpje opgenomen. Die zie je nu boven in beeld verschijnen. Daar kun je verder kijken naar wat je nog meer ermee kan. Het is bijna hetzelfde als wat je nu ziet. Het enige wat erbij gekomen is dus het kopje phrases. En je ziet dat de tekentjes iets anders zijn. Maar voor de rest is het eigenlijk hetzelfde als in het vorige filmpje. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer.